Hoe heet jij? Tobias. En jij bent? Doris. Wat hebben jullie gedaan? Gezeild net en overdag gegaan. Al. Overstag gegaan. Ja. Dat klinkt als iets als wat je nog moet leren. En nee, dat hebben we al geleerd gisteren en vandaag. En staat er een beetje wind? Een beetje. Ja. Kan beter. Ja. Kan Dat wel. Dat was wel leuk. Ja. Wat was er leuk? Het zeilen en gewoon, ja, gewoon de vrijheid die je hebt.